Getijdenduiker spelbreker in planning Waterdune. Het is vrijdag 18 december. Dit is Zeeland Nu. Statenleden boos over onzekere opleveringsdatum. Wederom een record aan besmettingen. En van wie is deze kerstboom? Goedenavond. Harde woorden in Provinciale Staten, waar opnieuw werd gesproken over uitstel van het project Waterdune. Dit unieke natuurproject bij Breskens had eigenlijk in 2014 al klaar moeten zijn. Maar nu blijkt dat zelfs eind volgend jaar, dus 7 jaar later, mogelijk nog niet haalbaar is. Het moet een van de paradepaardjes van Zeeland worden. Vakantie- en natuurpark Waterdune bij Breskens. Er is al zo'n 200 miljoen euro ingegaan, grotendeels Europees geld. Het unieke van dit project is de zee, die via deze getijdenduiker de polder bij Breskens in en uit gaat stromen, waardoor er bijzondere getijdennatuur zal ontstaan. Maar er zijn nog veel technische vragen over deze getijdenduiker en er zouden meer testen nodig zijn. Het project loopt vertraging na vertraging op en nou is er zelfs een kans dat eind 2021 niet gaat lukken. Daar namen de Staten vandaag geen genoegen mee, zelfs niet de coalitiepartijen. Hoe lang kan het nog doorgaan? En hoe lang mag het nog doorgaan? Want er komt weer een jaar bij. En toen ik van de week zat voor te bereiden, dacht ik aan het liedje. Stil maar, wacht maar, alles komt goed. Nog even volhouden en waag het niet om eind volgend jaar met een geks 2022 te komen. Maar gedeputeerde Anita Pijpeling kan niet beloven dat Waterdune eind volgend jaar klaar is. Ja, als ik echt een waarborgen kon geven, dan had ik u nu gewoon besluiten meegedeeld. Ja, zover zijn we nog net niet. En ik begrijp het zo goed, uw vraag. En toch ga ik het niet meer doen dan dit. Maar met name SGP en VVD zeiden 2021, oké, eind 2021. En dan moet het echt wel klaar zijn. En die garantie kan u niet geven. Nou, ik kan hem niet geven, maar ik wil het ook niet. En dat heeft meer te maken, niet dat ik er geen vertrouwen in heb dat we dat niet gaan halen, want dat heb ik namelijk wel. Maar op het moment dat je echt concreet gaat iets noemen van een datum of een moment en je haalt dat net niet, dan is het weer zo'n teleurstelling. Ja, u zei tijdens de discussie over Waterdune, hoe lang kan en mag dit nog doorgaan? Wat bedoelde u daarmee? Ja, dat gaat eigenlijk over de hoofdvraag. Elk jaar horen we veel dezelfde boodschappen. En het is nu 2020 en wat mij betreft is dit het laatste jaar dat we dezezelfde boodschap hebben gehad. En daarom heb ik ook echt duidelijk de vraag gesteld, hoe lang mag dit nog duren? We zijn met een heel innovatief project bezig wat internationaal heel veel aandacht krijgt. En dan maakt het ook wel dat je af en toe een terugval hebt. Dat heeft dit project ook zeker gehad. Dat is zo, dat kan ik ook niet ontkennen, wil ik ook niet ontkennen. Maar we zijn nu echt in de laatste periode aangekomen. Tot vanmorgen zijn er bij het RIVM 226 coronabesmettingen bijgekomen. En dat is een nieuw dagrecord. De cijfers zijn mogelijk wel vertekend, want door een computerstoring bij het RIVM eerder deze week worden de gemiste meldingen verwerkt in de dagcijfers van de rest van de week. De meeste meldingen kwamen vandaag wederom uit de gemeente Terneuzen, want daar kregen 62 inwoners een positieve testuitslag. Ook zijn er 2 overlijdens gemeld en 1 ziekenhuisopname. 15 boeren rond windpark Krammer krijgen een walnotenboom van de eigenaar van het windpark. De boom staat symbool voor de samenwerking tussen het windpark en de boeren om de koolstofdioxide te reduceren. Het is de eerste plek in Nederland waar het op deze manier gebeurt. Een walnoot is een perfecte boom om CO2 te binden. Het opvangen van de CO2 doen de boeren onder en boven de grond. Boven de grond, door hier waar we nu staan, een windhaag te planten. Die windhaag legt CO2 vast in het hout. Ondergronds, dat gaat middels het toedienen van compost. En daardoor wordt er ook koolstof in de bodem vastgelegd. De boeren krijgen per ton CO2 die ze opslaan €100, maar rijk worden ze niet van het project. Die vergoeding is leuk, maar die vergoeding dekt niet de kostentotaliteit. Dat hoeft ook niet, want uiteindelijk is zo'n project ook leerzaam. En ga je zelf ook de weg naar duurzaamheid daarmee in. Roompot breidt verder uit in het buitenland. In Spanje en Frankrijk voegt het 14 vakantieparken aan het aanbod toe. Het van oorsprong Zeeuwse recreatiebedrijf zei eerder dit jaar al een grotere buitenlandse ambitie te hebben. Sindsdien zijn er 51 parken bijgekomen. Roompot zelf is in juni overgenomen door de Amerikaanse investeringsmaatschappij KKR.
De 11-jarige Nicky Brasser uit Vlissingen heeft maar liefst 200 kerstkaarten geschreven voor bewoners van verpleeghuis Ter Rede. En die deed ze vanmiddag allemaal op de bus. Sommige mensen die zijn niet meer samen en zeker met corona en in de kerst zijn die best wel eenzaam soms. En daarom wilde ik een kaartje bezorgen. Oh, schattig, zegt een kaartje. Beste bewoner van Ter Rede, ondanks deze rare tijd wens ik u een hele fijne kerst toe. Met vriendelijke groeten, Nicky Brasser, 11 jaar. Oh, wat leuk zeg, bedankt hè. Een mysterie is het, want wie heeft de kerstboom bij de Sluiskiltunnel neergezet? Op 11 meter hoogte. Een paar keer goed knipperen, maar hij staat er toch echt op het kunstwerk vlak voor de tunnel. En hij staat er al sinds dinsdagavond, maar niemand lijkt echt te weten wie het gedaan heeft. Ik reed gisteren naar mijn werk en ik moest hier op Google zijn. En ik dacht, zie ik het goed? Er staat gewoon een kerstboom op die ring. En kennelijk brandt er 's avonds ook een lampje in. De gemeente Terneuzen is in haar nopjes met de boom. Als gemeente motiveren we het ook echt om burgerinitiatieven te starten. Nou, dit is gewoon een initiatief gewoon zelf helemaal gedaan. Nou, dat is toch op zich wel geweldig. De gemeente gaat de boom niet weghalen, maar verwacht wel dat hij er binnenkort vanzelf afvalt. De transformatie van het ene naar het andere geslacht is een ingrijpend proces en vooral langdurig. Daar kan Raymond Spruit over meepraten, want 2 jaar geleden begon hij aan zijn transformatie en nu heeft hij het grootste deel daarvan achter de rug. Dit is Raymond in 2018, vlak voor hij aan zijn transitie begon van vrouw naar man. Het is gewoon een heel fijn, prettig gevoel. Je wordt gewoon gezien als jongen overal en dat is gewoon zo tof. Een jaar later had hij zijn borstoperatie en stond de volgende ingreep op stapel. Dan gaan ze je baarmoeder en je eierstokken verwijderen. En dat is wel een hele zware operatie, heel pijnlijk ook. En aan het eind van dit jaar is ook dat achter de rug. Het mooiste wat ik heb kunnen doen eigenlijk. Nog mooier dan mijn borstoperatie. En waarom? Kan je dat uitleggen? Ik heb het gedoneerd in Leiden. Zodat hun in de toekomst kunnen via robots kunnen ze dat maken. Zodat alsnog vrouwen zwanger kunnen raken. En ik dacht van ja, ik doneer het daaraan. Er staat nog 1 grote verandering op de rol. En dat is voor Raymond de moeilijkste beslissing om te nemen. De vagina moeten ze nog sluiten. En daar denk ik heel erg over na. En ze moeten ook nog een penis maken. En daar twijfel ik wel over. Want het is 50% kans dat het misgaat. En dat risico, daar twijfel ik heel erg over. Maar je staat nog steeds wel voor 100% achter de keuzes die je hebt gemaakt. Geen twijfel aan. Dan hebben wij elkaar 2 jaar geleden voor het eerst ontmoet op het strand. Ja, klopt. En toen was je, nog niet zo lang geleden daarvoor, was je echt volledig in elkaar geslagen. Ja. Toen wilde je beveiliger worden. Dat is helemaal veranderd. Dat is helemaal veranderd. Ik heb best wel veel festivals gedraaid en ook nachtdiensten gedaan. En als er een gevecht was en ik zag dat voor me of ik moest helpen, toen bevroor ik gewoon. Ik durfde niks en nou komt gewoon puur dat ik 3 jaar terug ben gewoon mishandeld. En ik durf dat gewoon niet meer. Dus ben je iets heel anders gaan doen? Ja, klopt. Ik ben de zorg ingegaan. Ik werk met oudere mensen, met dementerenden. En dat is echt mijn passie. Ik vind het echt heel leuk. Dus gewoon de kleinste dingen maken me aan het lachen en dat vind ik heel leuk. En je bent nu 20 inmiddels? Ja, klopt. En dat is misschien wel de belangrijkste vraag. Hoe zit het met de liefde? Ja, ik heb een vaste relatie. Ik ben hartstikke gelukkig. Hoe heet ze? Shannon. Wat is jouw grootste wens voor 2021? Dat iedereen zichzelf mag zijn. En kijk, als je een oordeel hebt, dat vind ik goed. Maar hou bepaalde oordelen voor je, want dan kan een ander gewoon heel veel pijn doen. De Zeeuwse boeren waren een jaar geleden klaar met de regels die door Den Haag keer op keer werden aangepast. En na een reeks landelijke protesten werd het tijd om dichter bij huis te gaan protesteren. Een jaar geleden was het hier bij de Karpelplaats bij Zierikzee een stuk drukker dan nu. De Zeeuwse boeren gingen in navolging van een aantal landelijke protesten in de eigen provincie de barricades op. Wij gaan niet kapot maken, wij gaan als een stoet en we gaan ons verhaal doen vandaag. En daarvoor gaan we naar pad. Over het algemeen is de Zeeuwse boer loopt niet voorop bij het demonstreren. En toen we op pad gingen, dat was een bijzonder lange rij met tractoren. En allemaal lampen, zwaailampen, dat is eigenlijk best wel een machtig gevoel dan om te zien. En dat had je van tevoren niet verwacht dat er zoveel op afkwamen. Hansen had een 10-puntenplan dat hij onder de aandacht wilde brengen. Voornamelijk toegespitst op de akkerbouw, omdat we dat veel in Zeeland hebben. Door alle regels die veranderen of die erbij komen, vinden boeren dat het zo onmogelijk gemaakt wordt om fatsoenlijk een boterham te verdienen.
Ook de nieuwe generatie boeren heeft daarmee te maken. Ik ben eigenlijk vanaf kinds af aan al een soortje van gewend van dat er ieder jaar wel wat verandert of er valt weer wat af. Maar ja, op het duur, als je terug gaat kijken, dan denk je, ja, dit kan niet meer zo. En dat hoor je ook van de wat oudere ondernemers die zeggen, ja, als je 20 jaar terugkijkt, was het heel anders dan dat het nu is. Daarom besloot hij zich ook in te zetten voor de Zeeuwse Actiedag. Zeeland bleef altijd een beetje achter met acties. Dus ja, vanaf het begin af aan was ik ook vrij fanatiek. Dus ik dacht, dan moeten we vanuit de Zeeuwse ook wel eens een klein beetje iets ons aan je laten zien. Wij gaan zo meteen vertrekken richting Middelburg. De demonstrerende boeren wisten vooraf niet waar ze naartoe zouden gaan. Hansen was die dag de actieleider en sprak de mensen toe. Dat vind ik eigenlijk het leukste van de dag. Om de mensen te mobiliseren en om te zorgen dat er toch een bepaalde rust bewaard wordt. Want we gingen echt met een boodschap en een doel richting Middelburg. En ik wilde geen hoop met rottigheid onderweg, want ik wil in de publiciteit komen als gewoon nette demonstrerende boeren. Het was eigenlijk wel een ludieke dag ook. Ja, veel bekijkers natuurlijk, maar dat is niet het hoofddoel. Maar we hebben ons punten laten zien. De stoet vertrok van Zierikzee naar de rechtbank in Middelburg voor het overhandigen van een petitie. En daarna reden ze door naar het Abdijplein. Dat de boeren die dag gezien werden mogen duidelijk zijn, maar heeft het ze ook iets opgeleverd? Ik denk dat we best wel wat bereikt hebben. En die kleine stapjes bij elkaar, dat we in ieder geval gezorgd hebben dat de problemen nu zichtbaar zijn. En dat er niet steeds over ons heen gelopen wordt, maar dat er met ons in gesprek gegaan wordt. En dat is eigenlijk de grootste stap die we bereikt hebben. Maar ook op de dag zelf is de Boeren van Zeeland appgroep opgericht. En daardoor is ook weer het Zeeuwse Landbouwcollectief opgericht. Er zijn een aantal ondernemers die de belangenvereniging willen gaan behartigen voor de Zeeuwse ondernemers. Bijvoorbeeld een project als het Zeeuws onderwijs willen ze gaan laten zien hoe de tegenwoordig het boeren gaat eigenlijk. Door middel van workshops, maar ook nieuwe boeken en zo. Landelijk hebben de acties een nieuwe politieke partij opgeleverd. De Boer- en Burgerbeweging, die ook een Zeeuwse afdeling krijgt. Nieuwe acties hoeven we voorlopig dicht bij huis nog niet te verwachten. Die staan voor komend jaar nog niet op de agenda. Het was een zonnige en droge dag vandaag met hier en daar nog wel een wolk. En met temperaturen rond de 10 graden was het zacht voor de tijd van het jaar. Morgen dan is het overwegend bewolkt met in de middag kans op regen. Zondag daarentegen belooft het weer wat beter te worden. En al ruim 2 maanden geen wedstrijden meer en gezelligheid langs de lijn. De Zeeuwse sportvelden en hallen liggen er sindsdien maar verlaten bij. En dat ziet er zo uit. Op uw plaatsen. En de volledige video is terug te vinden op onze site en in de app. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van Zeeland Nu voor Nu. Hierna natuurlijk nog terugkijken en het uitgebreidere weerbericht. Voor nu nog een fijne avond, een goed weekend en tot morgen.